Afgelopen zomer maakte ik samen met mijn ouders een geweldige roadtrip door de zuidelijke staten van Noord-Amerika. We begonnen onze reis in de Big Easy, New Orleans. Ik laat je graag zien hoe we hier 3 fantastische dagen beleefden. 3 dagen vol muziek, cultuur, natuur en, niet onbelangrijk, heerlijk eten. I'd like to see the lazy Mississippi hurrying into spring. We waren deze dag in alle vroegte opgestaan om de stad te zien ontwaken. I dream of old yanders in June, and soon I'm wishing. New Orleans is super fotogeniek, onder andere dankzij een unieke mix van architectonische stijlen. To miss New Orleans, when that's where you left your heart. There's something more. I miss the one I kept more than I miss New Orleans. Door al rond 7 uur 's ochtends naar Café du Monde te gaan, ontliepen we de eindeloze rij die hier overdag staat. We zijn nu bij Café du Monde, wereldberoemd vanwege de vignetjes. We hebben er net 2 gehaald, 3, ook voor mama. En die zijn nog warm. Kijken. Helemaal. Het schijnt helemaal top te zijn. Ga dat lekker eens doen. Oliebol. We gaan nu even lekker ontbijten bij Croissants voor. Daarna gaan we even onze spullen pakken. En dan gaan we naar het City Park, het grootste park van New Orleans, maar ook wereldwijd een van de grootste City Parks. En daar kan je heerlijk wandelen en heel veel zien. Er staat een hele oude soort draaimolen. En daarna gaan we naar de Swamps. En dan gaan we leuk boten maken. Heel interessant in ieder geval, want we gaan een environmental friendly tour door de Swamp. Krokodillen zitten bij de vraag, maar dat maakt helemaal niet uit. We krijgen veel te horen over hoe dat gebied helemaal in elkaar zit en hoe het daar zit met flora en fauna. Kijk echt naar, daar heb ik echt veel zin in. We gaan dan naar het City Park, ongeveer 11 minuten rijden. After 500 meters, turn left onto Bozan Street. Turn right. En daar is het park, denk ik. Take me outside, sit in the green garden. Nobody out there, but it's okay now. Bathe in the sunlight, don't mind if rain falls. Take me outside, sit in the green garden. Hier zie je een typisch voorbeeld van postmodern straatkunst. Wow, it's my favorite. Now fly on the wings of a butterfly, high as a treetop, down again. Put my bag down, taking my shoes off, walking the carpet, a green velvet. Na de wandeling in het park waren we toe aan een lekkere lunch en daarvoor gingen we naar de Parkway Bakery. Daar schijn je namelijk de allerbeste poor boy sandwiches te kunnen halen en dat is een lokale delicatesse. Hoewel delicatesse is misschien een beetje veel eer, maar het is in ieder geval iets wat je echt geproefd moet hebben als je in New Orleans bent.
Met een goed gevulde maag vertrokken we richting het plaatsje Plague Mine voor een boottocht over de Atchafalaya River Basin. Het was een rit van ruim 1,5 uur, maar we vermaakten ons prima met het uitzicht en de lekkere muziek. Right over here. Get up and dance. You know you ought to take a chance. You ain't got nothing to lose. You just might find love. Now let me tell y'all something here. Smoky Mountains. Now, this ain't no lie. Y'all come on over here and let's sit by the fire. Way down south, where the gators and cottonmouths play. I see something down there, y'all, that took my breath away. I saw a black Cadillac cruising real slow, way down the swamps, where man dare go. The windows went down slowly. They said a chauffeur with no hand. Well, I stood there trembling, y'all. Never been so damn scared. Big fog rolled in. I could barely see the lights. And that old ghost. It's beautiful. This is the wet season and the dry season. So right now we're in the wet season. You can see the water's real high. In the dry season, you can actually walk through this forest. Oh yeah? And, so I that ran home and told my dad just what I seen. He reached for his knife, people. Never saw him look so damn mean. He said, look at here, boy. It was back in 52. It was late one night. Yeah. You man saw it. Yeah. Die zit los. Watch, he's gonna jump around. Brave. Viesje. Okay, nu the next level. Is there a special way to Yes, hold there it? is. I'm gonna show you. Alright, so if you hold it from the back like this, you can't get it, you see? Okay. Well, your Don't man drop it, got so please. sweet. I think you're more hero than you are. Slippery. Even laten zien. He's so happy. Hi there. It was about 3 days later. I went hunting that night. I found your mama dead, boy. I mean, it would only attack you if you grab onto it and wants to protect himself. So my daddy grabbed this shotgun See, it'll go away from me. and he said, boy, show me them tracks. Now whatever you hear, you just don't look back. Oh, that Cadillac. Oh, now let this He went down them swamps with that old blue-tick hound. About 20 minutes later, Yellow legs. that old hound began to sound. 5 shots rung out. I was frozen in my tracks. And I thought about what Daddy said, y'all. So I did
'S'avonds gingen we de stad in op zoek naar goede live muziek. En die vonden we in de Balcony Music Club. Just everywhere. I got a suitcase full. I take it everywhere. Rise and shine, come on, let's roll. Me and my baby, we're pure as gold. It's a beautiful day, so let's fly away. The two of us rush into tomorrow. Oh, let's get it on. Yes. Doing a tour of the graveyard? Tour by food thing. Yes, we are too. Okay, I think it's departing over there. Right. We begonnen deze dag met een rondleiding van Free Tours by Foot door de Garden District. Zo'n rondleiding heeft geen vast bedrag, maar na afloop geef jij de gids het bedrag dat je de rondleiding waard vond. Het was een erg leuke tour die begon op de Lafayette Cemetery No. 1. Someone only spoke German, and the French guy took his information down, only spoke French. So that's some trouble communicating, so I got frustrated and ran outside. Bright as rain, feeling strong. Oh, oh, oh. You and me, we can't go wrong. It's a beautiful day, so let's fly away. The two of us rushing to tomorrow. Na de rondleiding door de Garden District besloten we te gaan lunchen aan de Magazine Street. Het is een afwisselende straat vol met leuke winkels, cafés en restaurants. Hey, Filmception. De eerste hoestertjes en dat er nog vele mogen volgen. We zien wat een ongelooflijke knoepers. Na deze lekkere lunch gingen we weer naar de French Quarter. Nou, moesje, je hebt nog een beetje naar je zin? Een beetje heet. Een beetje heet. En wij dachten dat het ging regenen. Ja.
Van Jackson Square liepen we door richting de beroemde en beruchte Bourbon Street. In sin for about a month. Something turned me around, it's something that I just can't understand the way I behave. Some people you can never save. In my right hand, got a girl on my ear, and on my left hand, throwing back a beer. What can I say? On me, you see clear when I'm driving down on Bourbon Street again. 'Cause every night we throw this little soiree. I'm gonna turn her head until she's mine, all mine. Every night I breed a new disaster. I might be right, I might be wrong. Try to get away and I will bring you right along. So sit back, have a seat. Sometimes salty, sometimes sweet. Hard to swallow but fun to eat. You ain't never leaving Bourbon Street. Come on. When I walk the street, people step aside, twirling my cane and smiling wide. Some would say I'm a carnal slave. I put my hands on what I crave. I'm the mayor of this crazy town where the queens will party with the clown. Try to swim with me and you're bound to drown. We sloegen een zijstraat in om een beetje los te kunnen komen van de drukte van Bourbon Street voor ons avondeten. Watermelon sangria. En een biertje. Zie jullie verder bij nog staan? Nou, leuk hè. Ik vertel, we zijn nu bij de Green Goddess op aanraden. Oh, dankjewel. Thank you. Thank you. Ja. Op aanraden van onze gids van vanmiddag. En we gaan straks naar de Preservation Hall voor mooi gezet. En we hebben nu de Watermelon Sangria gekregen. Dus cheers! Lekker. Ik vind het wel lekker. I know the street and I own this crowd, and my only companion is a lightning cloud. I seem real nice and easy to trust. Ashes to ashes and dust to dust. I'm gonna lead you on a path to self-destruct on this crazy train that I conduct. And it's a 1, 2, 3, how? Because every night we throw this little soiree. I'm gonna turn her head until she's mine, all mine. Every night I breed a new disaster. Might be right, might be wrong. Try to get away, but I will bring it right along. So sit back, have a seat. Sometimes funny, sometimes sweet. Hard to swallow, but fun to eat. You ain't never leaving Bourbon Street. Na een geweldig concert in Preservation Hall gingen we door naar Cat's Meow, een karaoke-café aan Bourbon Street. Y'all ready to rock down? Come on, y'all make some noise in here tonight. Here is Sunday Fun Day. Yeah, we're going all night long. Natuurlijk wilde ik zelf niet achterblijven. Hoe cool is het om te kunnen zeggen dat je in New Orleans op het podium hebt gestaan? Het werd een duet met Ronnie uit New York. Pretty girl, you should smile and a girl like you should never look so blue. Look so blue. Oh, girl, I'm gonna show you when you're mine, oh mine. Mine, oh mine. Treasure that is
facilities, but for the most part it's going to be Vandaag bezochten we Laura Plantation, een historische Creoolse suikerplantage uit 1805. Deze plantage ligt in Vacherie, ongeveer een uurtje rijden ten westen van New Orleans. In 2004 is een groot deel van het plantagehuis nog verwoest bij een brand na kortsluiting, maar inmiddels is het huis weer gerestaureerd. Tijdens de rondleiding hoorden we onder andere over de geschiedenis van de 4 generaties vrouwelijke eigenaren die deze plantage heeft gekend. De laatste eigenaresse was Laura. Zij is in 1861 op de plantage geboren en ze heeft er tot 1891 aan het hoofd gestaan van de suikerbusiness. Naar haar is deze plantage ook vernoemd. Naast het plantagehuis kon je op het terrein diverse bijgebouwen bekijken, waaronder een aantal slavenhutten. Hier zie je een registratieformulier waarop vermeld staat wat iedere slaaf waard was. Even een tip pakken. Terug in New Orleans besloten we een bezoekje te brengen aan het Presbytère, een onderdeel van het Louisiana State Museum. Hier was een expositie over Hurricane Katrina en andere orkanen die New Orleans en de staat Louisiana hebben getroffen. Je vond er video's, persoonlijke verhalen, uitleg over hoe zo'n orkaan nou eigenlijk ontstaat, maar ook diverse objecten die aan de orkaan herinneren. Zoals bijvoorbeeld deze garagedeur, waarop verschillende reddingsteams aanwijzingen hebben geschilderd. Op de eerste verdieping vonden we een tentoonstelling over Mardi Gras. Dat was niet super informatief, je vond er vooral veel mooie kostuums en delen van praalwagens. En deze leuke rode pick-up truck. 'S'avonds gingen we met behulp van TripAdvisor op zoek naar een goed restaurant. Italiaans, Amerikaans, pizzeria. Incredibly busy, very good food. Op advies van een hotelmedewerker werd het Coop's Place, where the not so elite meet to eat. Een populair restaurant op loopafstand van ons hotel, dat de bekendste Creoolse en Cajun streekgerechten serveert. A little bit back when he built the cemeteries back there. Het was zelfs zo populair dat we even buiten in de rij moesten wachten. Gaan we lekker eten, dames? Ja, lekker. En waarom gaan we hier eten? Deze is ons geadviseerd door iemand in het hotel. En ze hebben hier hele goede Creoolse keuken en lekkere alligator op het menu. Dus dat wordt smullen. Oké. En wat wordt het friet? Mama was er nog niet helemaal gerust op. Oei, oei, oei. Moetie, wat heb je besteld? Konijn en sausage en een lekkere salade met blauwe kaassaus en jambalaya. Lekker. Hoe heet dat dan weer voor mij? Jumbo. Jumbo. Ja, dat is dus dat is de natte variant. Dat is een soort soep met allemaal extra veel vis erin. Erg lekker. En jij? Hier.
heb de jambalaya. Waar ben je? Ja. Ik heb de jambalaya. Dat is de signature dish. Ja, nou wordt helemaal moeilijk, hè? Ja, daar is hij. Typische New Orleans muziek dit. Na dit heerlijke eten waren we wel weer toe aan live muziek. En daar hoef je in New Orleans nooit lang naar te zoeken. Maar vanavond waren we specifiek op zoek naar één bepaalde club, namelijk de Spotted Cat Music Club. Die was ons getipt. Stad. Dat is als er een piano op het toilet staat. Moedertje. Ja, ik zag het wc. Zal ik jou eens even begeleiden tijdens jouw plasje? Speel ik vuurrelease. Wat een fantastische avond en geweldige band om ons verblijf in New Orleans mee af te sluiten.